Hi, Fakka boys. Vandaag weer bij een nieuwe video. We zijn bezig nog steeds met afstellen van de runner. We zijn hier vandaag met Mika. Op de zip 50cc, man. Ja, 50. Originele rolletjes. Ja, toch. Zie gekke dubbele pijp. Maar ik heb net die gasnaald even iets hoger gezet. Zodat hij iets meer benzine krijgt. Dus even testen dan. Of nee, ik had hem ietsjes lager gezet. Dus even testen dan maar, want hij is nog steeds niet goed. Het is raar, want die bougiekleur is perfect, maar hij stottert. Dus we gaan even testen. Het is al wel beter dan gisteren, maar voor wat er zeg maar qua setup op zit, trekt hij nog steeds niet heel hard, man. Kijk, hij heeft niet eens echt fatsoenlijke autowielen nu. Gisteren had hij wel meer. Maar we moeten even kijken hoe warm die wordt, wat die bougiekleur wordt en of dat die niet stottert natuurlijk. Tot nu toe voelt het nog wel goed op zich, alleen ja, hij trekt iets niet zo hard. Het is niet zo koud gelukkig, gisteren was het wel koud, man. Mika hier achter ons. Kan ook nog wel even wat hoppen. Laat hij hem wel even een keertje voor. Kom maar. Maar het is wel minder, dus wat ik kan doen is die gasnaald nog ietsjes lager zetten. Maar qua sproeien zit hij in principe goed. Ik heb een 50cc, hè? Ja, hij stottert nog steeds, man. Maar het is echt op top. Ik denk dat ik dadelijk gasnaald nog eentje lager doe. Oh ja, nu doet hij het ook. Ah, dat is tijd. Oh, ik ben. Ah, Bobber! Terugrijden, gewoon een beetje stunt en dan ga ik even die gasnaald anders proberen nog. Ja,
van 60 naar 90 denk ik. En dan, ja, dan blijft hij stotteren. Vanaf 60, 70 gaat hij stotteren, man. Hoeveel boze mensen er allemaal maken vandaag? Vandaag niet veel, man. Ah, te klap! Ik heb niet bij ons met dit schaap achter wilde rijden. Dat is toch niet normaal? Ja. Luister eens, volgende keer gooi je hakbel naar je kop toe. We hebben er al wel eentje. Die vond niet hard. Ja, maar die vond zijn niet zelfs twee, dat wil die man ook. Ja, man. Oh ja, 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 ja. Ja. Check this out. I get mad zooted, I got this bad thing I recruited. My passion is a movie, I say fuck her cause I screwed her. I stay on Miley Cyrus, everywhere I go I'm screwed up. I know my Texas niggas got my back and that's for sure though. Sippin' on Instapain like Stanky Rain. We ain't never gon' get a spark of life, huh? I know them boys say they gettin' to the money over there, baby. Hi, we gaan even terug. Dan ga ik hem even snel afstellen en dan rijden we hierheen en dan gaan we verder testen. Yo. Controle, controle. Het is nu echt gewoon een Bori Motori, bro. Oh, lekker man, mijn accubakje zit ook los. Wow. Wat is er allemaal aan de hand met dingen vandaag? Alles los. Alles nieuw. Zo, tuning. Hier die carburateur. Dan hebben we hier een powerfilter met een helemaal custom slang. Want grote membraan, weet je. Grote membraan. Dus ja, ik moet dat even gaan doen. Dat is echt kut, man. Afstellen, ik heb echt een hekel aan. Hey bro! Mohammed! Fakka, Mohammed! Fakka? Zie je? Is goed? Lekker, man. Fakka? Yo, man. Is goed? Hey Mo, ken jij ook een Willy? Nee, man. Gaan we eens eerst die bougiekleur even kijken, voordat ik weer andere dingen ga doen. Nou ja, als je het mij vraagt, is het nog steeds gewoon prima. Giet dan. Dan moet je even in het licht kijken. Kijk. Ziet er gewoon goed uit. Ja. Daarom, ik snap het niet, man. Mag ik jouw bougies proberen? Niet dat die bougie dadelijk gewoon kapot is en dat ik de hele tijd loop te kutten voor saus. We beginnen wel een beetje klaar mee te raken met dat het afstellen elke keer. Oh, afstellen is altijd kutwerk, bro. Ja, maar elke keer dan is het ook gewoon bijna goed en dan ineens niet meer. Ja, dat is altijd zo. Bro, fuck aan mij dat. Nou, gaan we even zijn bougie eruit draaien en dan ga ik die even proberen. Draai even snel deze er nog in. Zodat hij hier ook geen valse lucht kan pakken en dat hij daarmee weer zit te kutten. Wow. Ik ga nu. Piri's. Nee, kijk, boeken aan de maand is thuis opgekomen. Ja, toch! Kooi. Boeken aan de oorlog. En wat vind je ervan? Ja. Ja, was het echt nodig? Nee, maar is het leuk, ja. Als het werkt. Nou, wat heb je daar nou? Hoe groot is je baard dan? 30. Mooi inspecteur. Hebben jullie die space zelf gemaakt? Nee, is gewoon te ronde. Ik heb bougie erin. Even testen, als het aan die bougie ligt begin ik echt te huilen, dan heb ik echt 3 uur van neus gewoon. Als het niet lang is. Hallo, hoor je hem stotteren? De helm. Hey, hoor je dat? Dat is echt niet goed, man.
niks nut meer, man. Kijk, hij is nu al veel warmer en hij stottert. Ah, hij valt gewoon uit, bro. Ja, het is andere hittegraad, dan moet je hem ook weer anders op afstellen. Ja. Het was te proberen. Oh. Gezeik altijd met het afstellen, bro. Echt waar. Ah, hij doet echt nog veel kutter gewoon. Dat is niet barkie, man. Peace. Hoi, gauw eruit halen weer. Even mijn oude bougie terugzetten en die gasnaald. Oké, ik ga even één keer proberen. Luchtslang eraf te halen. Kijken of dat het iets anders maakt. Anders dan, ja, kijk, het liefste, ik heb die slang zelf gemaakt. Maar ja, het werkt natuurlijk niet zo goed met een V-Force. Maar ja, het liefste wil ik hem gewoon snel, maar wel enigszins legaal. Maar als het echt niet kan, dan houdt het op, weet je. Even een keer proberen, maar ik weet niet, man. Het ding wat ik altijd vergeet, man, bougiedop. Ik zweer het je, ik vergeet zo vaak mijn bougiedop erop te doen, dat is echt niet barkje. Dat wordt ook gewoon helemaal gek, dat hij staat weer niet. Maakt zoveel meer herrie gelijk, hè. Wat heb je gedaan? Ja, open luchtfilter. Of open karp. Hè? Huh? Nope. Zo, nu trek je wel door. Godverdomme. Ja, nu trek je wel gewoon door. Nu dipt hij alleen in het begin, man. Hoor je dat? Nu dipt hij alleen in het begin. Oké, laatste wat we nog gaan proberen. Ik ga die luchtslang er weer op zetten. En dan ga ik die gasnaald even lager zetten, wat ik wou doen. En dan gaan we dat nog even een keer testen. Zip gezien. Of die, ah, die mooi. Gasnaald. Kom. Heb je een frame en een uitlaat? Heb je al 1K? Heb je nog? Ik kan echt op A2 gooien. Je kan alles op A2 gooien. Ja? Dat heeft niks meer te maken met de AMK. Het enige verschil is als je wanneer je gaat keuren of je dan 180. 180, maar ga niet naar de AMK keuren. Ah, we gaan maar even testen. Ga mee? Met open karp, oh hij valt er vanuit. Bro, open karp, ding rijdt kut met optrek, trekt door naar top, tering snel. Ja, hij is uitgevallen, man. Ah. Alleen maar rustig af te stellen, was dit nou, ja. Gelijk weer boos, waar?
ook niet langs oprijden, want heeft hij mijn camping. Tjala. Hij vond het echt niet hard. Ik heb een kenteken. Ja, daarom ik draaide om, man. Maar ik had mijn voet nog net van mij op die 8 of die D of zoiets. Ik weet niet, ram van me net hier op of zo. Ik ben daar aangereden bijna. Ja? Ik ging die bocht om, daarachter. Oh, ja? Komt de auto gewoon vol die hoek om. Oh, de. Hij zegt, oh, pas op, bro. Dus oh, ik zei zo, ja, sorry, maar ik stond gewoon stil. Ik kon je wel zeggen. Ja, man, ja. Oh, de, even snel uittesten, toch? Ja, bro. Niet barkie. We hebben toch al een keer gevraagd of niet bij ons met dit schaap op 8 wilde rijden. Naar wie? Ja. Toch? Ja. Dat is toch niet normaal? Handig, hè? We hadden er even wat uittesten. Ja, maar ik heb er al mijn kleren over gehad. Ik moest even een gegeven moment een filmpje maken en een kleine wok erop. Dat wil ik jullie ook niet aandoen. Weet je wel, ik ben ook jong geweest. Meneer, dat is een motor. Dat ga ik niet doen. Dat maakt niet uit. En je moet gewoon niet op de achterwiel rijden. Dat gaat ook gebeuren. Ja. Luister eens, volgende keer gooi je hakbel naar je de kop toe. Ja. Kijk, ja, maar je vraagt het erom. Die zit er al lang op. Die kamertjes weet je, met de garage, weet je wel. Die hebben we expres afgesteld. Ook de andere buren hebben het al lang gedaan. Ja, mag die camera's op de straat hebben? Ja, dat mag ik wel. Ja. Laat het voorkomen, weet ik zeker dat ik verlies. Met een camera filmen vind ik wel een beetje, kan ik zeggen. Ja, maar camera filmen, ik heb het tegen hem al een keer gezegd. Oké, nee, maar kijk, als hij er gewoon naar buiten komt, dan het gewoon met ons over. Ja, maar ik heb het al een keer gezegd, het is niet de eerste keer. En elke keer als je naar buiten komt, dan rijden ze weg, weet je wel. Ja. En ze waren zeker 40 meter van mij vandaan. En toen zagen ze mij en er gingen ze gelijk, hij deed dan gewoon normaal. En die andere ging gelijk omdraaien en zo. Maar waarom denk je dat ik dat doe als de vorige keer, de eerste keer dat je mij vertelde, toen kwam ik aanrijden, stopte ik. Want die kwam nog terug voor jou. Ja. Dan druk je in één keer de camera in mijn gezicht, ga je voor me staan. Dat hoef je niet te doen. Oh, maar jij wil dat graag hebben. Ja, maar dat heeft geen nut. Klaar. Toch? Kan, maar dan kun je het ook gewoon normaal vragen. Oké, tuurlijk gaan wij dan niet stoppen. Als u zo een komt, waarom niet? Ja, dan kunt u beter gewoon van, hé jongens, kom eens even. Als iemand veel bij veel trein komt, zet dan maar als ik gewoon op de web. Dus ik heb drie open gezegd, weet je wel, doen we op een gegeven moment donders open de trein en klaar. Ja. Dat kun je ook niet zo vinden. Als ze mij inbreken, pak de hakbel, vraag de kop in. Weet je wel, dan vinden ze dan de sneeën. Maar als je de volgende morgen om 5:30 voor de eerste trein gooit, die heeft geen camera's, dan vinden ze hem ook niet. Ja. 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 We hebben wel camera's op de weg, hè? Dus kunt u dat daar zien. Ja, maar ik kan uitschakelen. Ik weet wel hoe het werkt, weet je. Ik loop al een tijdje mee. Dan, Okay, nou, we spreken zo af, dan rijden wij gewoon rustig daar. En als u een keer je hoeft niet rustig te rijden. Nee, maar geen huis. Maar als u ergens last van heeft, dan niet gelijk filmen, gewoon even. Nee, oké, maar jullie rijden weg. Ja, wij hebben daar geen kijk, zin. Kijk, dat is kenteken. En dan zoek ik via collega's, zoek ik mijn kenteken. Die zoeken even waar die wonen. En dan gaan we gewoon even heen. Weet je wel, nu weet ik dat jullie stoppen, dan ga ik hierheen. Ja. Ik kan ook eigenwijs kunnen doen en een paar jongens bellen en dan niet heen gaan. Weet je wel, ik heb er geen zin in. Ik heb ook gewoon camera's. Ja. Nee, maar dat schiet allemaal niet. Laten we elkaar gewoon normaal. Weet je wel, met respect. Weet je wat we nou doen? Dan is het toch goed? Ja, is wel. Ja, ik was toch al te laat met filmen net. Ja. Dus nou, de boze Karen is weer weg. Dus ik ga nog even één ding doen. En dat is gewoon weer even mijn luchtfilterelement erin zetten. En nog even één keer testen dan. En dan vind ik het mooi geweest. Stel een hakbel op gezicht. Ja, man met de hakbel. Hij is gek, hè. Helemaal lijp. Allebei inzetten of gewoon eentje? Ik doe gewoon alleen die voorste. Oh, godverdomme. Hai, ik heb voorste element erin gezet. Ik heb weer die gasnaald normaal gezet, hoe die hoort. Ja, ik ga het nog maar één keer proberen, maar als dit niet werkt, dan weet ik het ook niet meer. Dan vind ik het helemaal mooi geweest voor vandaag. Ja, ik hoorde hem gewoon alweer stotteren, gewoon. Ik denk oprecht gewoon, kijk, ik kan best prima afstellen normaal. Sproeien ligt het niet aan, want de muziek is perfect. Maar ik denk dat ik hem dit keer gewoon even weg ga brengen om af te laten stellen, man. Want ik moet sowieso mijn blokrubbers gedaan hebben. En dat, ik kan dat ook zelf wel hebben eerder gedaan, maar ik heb daar gewoon echt geen zin in. Dus ik ga hem denk gewoon even wegbrengen voor blokrubbers en afstellen. En dan vind ik het mooi. De rest is het ding prima, dus. Ja, ooit nog even een keer even revisie, maar ik heb dat laatste zomer ook gedaan. Dus. Geen zin. Ik moet woensdag afrijden toch? Dus als ik dan mijn rijbewijs zou halen, wil ik niet dat mijn hele blok uit elkaar ligt. Dan wil ik gewoon eerst nog even kunnen sjagen. Nee! Hij doet gewoon weer een wiel. Nee! Je zoekt het wel op, hè? Come on, you don't trust me anymore? I don't trust no.
no motherfucking body. You heard it wrong, nigga. Ain't nothing sweet about my techniques. You checking for my breathless quotes, I wrote that. My history so thoroughly involves destruction. Niggas left with they ass bleeding, never too fucking. Open up, burst the bus, let me see your heart. Turn the lights down, cause I might clown the dark. When I check for the boss limit, what do we find? Niggas watching for my pockets, planning blocks on my. Am I blind, let my rhymes speak. For me in history, a legend, you define me. Dumb Machiavelli, bitch, bow down to death, bro. Fuck what you say, we untouchable. Now that we done shook Doc Trek, he ain't made a beat in 6 years. Sway the shit, won't get no record sales, sucking eyes dick. Let me get my freak show. Nigga drop the beat, I get my freak on. The wrong one for you to speak on. Tell me, gang, what will niggas learn? In this game, fuck with us, niggas getting burned. We taking turns on you bitch made nigga rules. I hope it hurts, cause you worse than this goopy hoes. But one more time. Tell me, gang, what will niggas learn? In this game, fuck with us, niggas getting burned. We taking turns on you bitch made nigga rules. I hope it hurts, cause you worse than this goopy hoes. I heard Nas got beef, cause I'm dissing his crew. Cool, you open your ass, nigga, you can get dick. I'm worldwide, steady, more rap. Get your cash on, nigga, 5 times flat. So what's that? Daylight, got a problem with this hard shit. Ever since you, myself, and I, y'all been garbage. I'ma keep it real, show you how it feels to ride. Ik ben er klaar mee voor vandaag. Kijk, je hoort hem ook blazen, man. Dan moet hij even zijn scooter uitzetten. Zet hem eens uit. Kijk. Zie je. Maar ja, man. Ik vind het mooi geweest. Hij wil het niet doen. Ik zou dan even zeggen... Wat zeggen we dan? Bori Motori. Ja, toch. Nou, dankjewel voor het kijken in ieder geval. En tot de volgende. Hoi,